Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een wet is aangenomen voor een basisbetaalrekening. Het parlement van Curaçao heeft gisteren die wet goedgekeurd. 11 stemmen voor, 0 tegen. En de wet geeft iedereen het recht om een betaalbankrekening te openen. De wet is aangenomen omdat volgens de volksvertegenwoordiging iedere burger in de gemeenschap het recht heeft op een bankrekening. Nog steeds zijn er heel veel mensen zonder bankrekening. En dat is belangrijk omdat steeds meer transacties online of digitaal plaatsvinden. En met deze wet kan iedereen die een bankrekening wil, die ook daadwerkelijk krijgen. Dat is de bedoeling. Dan toename van het aantal gevallen van griep. Het CMC-ziekenhuis heeft gisteren bekendgemaakt. Toen waren er 16 personen opgenomen. Inmiddels is dat al gestegen naar 19 personen die influenza hebben. Influenza is de veroorzaker van griep. De meest voorkomende complicatie betreft ademhalingsproblemen. Terwijl influenza zich blijft verspreiden binnen de gemeenschap, herinnert het ziekenhuis iedereen eraan om preventieve maatregelen te nemen om verdere verspreiding van het virus te voorkomen. Natuurlijk, met het carnaval voor de deur worden mensen gevraagd om goede hygiëne te hanteren, maar ook om hoesten en niezen te bedekken en thuis te blijven als je je niet goed voelt. Dus ook niet naar het carnaval. Ook in hoger beroep, 22 jaar voor moord op Bucci. Christopher Zimmerman is gisteren in hoger beroep veroordeeld voor de moord op rapper Bucci in 2022. Zimmerman kreeg in eerste aanleg al 22 jaar gevangenisstraf opgelegd. In hoger beroep kreeg hij dezelfde straf. Rapper Rouchendel Winster alias Bucci werd op Curaçao doodgeschoten op 9 december. Zimmerman was verdachte, maar is nog steeds verdachte en nu dus veroordeeld in eerste aanleg en in hoger beroep, maar hij ontkent steeds iets met de moord te maken te hebben gehad. Hij beweert dat hij ten tijde van de moord thuis lag te slapen, maar de verklaringen van zowel zijn moeder als zijn broer hebben de rechter niet kunnen overtuigen. CBS presenteert resultaten onderzoek. Tussen 3 en 7 februari organiseerde het Centraal Bureau voor de Statistiek een peiling getiteld Ons Carnaval, hoe zie jij het? Dat werd gedaan samen met de muzikantenvereniging AMAC en er werden mensen geïnterviewd tijdens het Toema Festival op het festivalcenter. Er werden 823 enquêtes ingevuld, verreweg de meeste in het festivalcenter. Ook werden er enkele op de Toema Festival app ingevuld en via de Facebookpagina van CBS. En daaruit kwam onder meer naar voren dat de mensen die naar het Toema Festival zijn, 50% ook naar het carnaval gaat en langs de route staat. Maar helemaal opvallend is dat de grootste gemiddelde uitgave per persoon voor mensen die van carnaval houden, de grote carnavalsoptocht is, de Gran Marcha. Daar wordt gemiddeld 670 gulden aan uitgegeven. Het Toema Festival volgt als tweede evenement waar mensen het meeste geld aan besteden met een gemiddelde uitgave van 544 gulden. Gevolgd door de afscheidsoptocht en jump-in, jump-up evenementen. Het zijn grote bedragen. Politie krijgt 6 nieuwe quads. Ze hebben ze al gekregen. Gisteren werden ze overhandigd aan de politie. Minister van Justitie Charlton Hato nam natuurlijk maakte van de gelegenheid gebruik om zelf een rondje erop te rijden. Ook het hoofd van de politie deed dat en daarna kwam het gewoon in handen van de agenten. Het zijn mooie voertuigen en volgens de korpschef Raymond Ellis is dit een mijlpaal voor de politie. Volgens hem kan de politie daarmee op nog meer plekken fysiek aanwezig zijn. Hij verwees ook naar de drones die de politie onlangs gekregen heeft. En zowel de drones als de quads zijn middelen waarmee de politie haar werk beter en efficiënter kan uitvoeren. Boom valt op huis. Treurig bericht. Gisteren moest de brandweer uitrukken omdat bij de Harsweg een boom was omgevallen op een huis. Op het moment dat de boom viel was er een vrouw in het huis en ze had moeite om eruit te komen. Met hulp van de buren is het uiteindelijk gelukt om de vrouw in veiligheid te brengen. Verder zijn er geen mensen gewond geraakt. En we hadden het al over carnaval. Stroom gestolen in carnavalstent. Ja, soms vraag je je af waarom mensen sommige dingen doen, maar er zijn heel veel tenten langs de route van de carnaval. Veel tenten waarin bijvoorbeeld ook een lantaarnpaal staat. Nou, een van die mensen heeft gisteren die lantaarnpaal onderste gedeelte geopend om zo stroom te stelen.
Minister Cooper van VVRP heeft dat waargenomen en hij heeft gezegd dat er aan de pers verklaard dat er een waarschuwing naar de persoon is uitgegaan. Doet hij het nog een keer, dan kan zijn tent verwijderd worden. Aqualecra kan hem een boete opleggen. Maar op sociale media vragen heel veel mensen zich af waarom deze man nog een tweede kans krijgt en waarom niet gewoon direct zijn tent wordt weggehaald. Omdat het stelen van de gemeenschap tijdens carnaval door niemand lijkt te worden gewaardeerd. Dat is wel goed ook. We gaan over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen bij Fondation Marche, want Extra heeft een interview gehad met de voormalige directeur van de Fondation. En die lichtte toe dat in 2022 bij zijn indiensttreding er enorme schulden werden aangetroffen. Namelijk een openstaande schuld van ongeveer 500.000 van Aqualectra. En die schuld heeft ertoe geleid dat er weliswaar afbetalingsregelingen zijn geweest. Maar dat hing als een molensteen om de nek van de bewindvoerder van Plaza Nobel. En daarmee wordt dan Extra verteld wat er allemaal mis is gegaan. De afbetalingen zijn geweest, maar uiteindelijk is er toch een nieuwe toezichthouder geplaatst. Maar volgens de oude heeft het vooral te maken met de schulden die er al bestonden. Dan heeft de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, een bezoek gebracht aan meneer Plasencio. Daar hadden we het eerder van de week al over. Hij is de pionier van het landbouwproject De Savaan. Die wordt momenteel met een uitzettingsvonnis geconfronteerd. Tijdens het bezoek sprak minister Silvania met Plasencio, zijn familie en ook andere landbouwers op het terrein. Volgens Plasencio was het een emotioneel moment dat de minister een kijkje kwam nemen. Hij voelt zich heel erg in de steek gelaten. En minister Silvania liet weten dat ondanks het uitzettingsvonnis van de heer Plasencio, hij zal ingrijpen om de zaak naar het Hooggerechtshof te brengen. Ook gaf de minister aan dat hij samen met zijn advocaat zou overleggen om de juridische basis van de zaak te onderzoeken. Verder liet de minister weten dat hij een onderzoek zal laten starten naar Soltuna. En dat is de organisatie die wil dat de landbouwer na decennia lang werk moet vertrekken van het terrein. De minister wil het onderste uit de kan daarover halen. Hij wil weten wat er precies speelt. KLM gaat op Guyana vliegen, dat was al eerder bekendgemaakt, maar nu weten we zeker dat de KLM vanaf dit voorjaar haar Caribische netwerk uit zal breiden met een bestemming in Zuid-Amerika. Vanaf 4 juni dit jaar zal KLM 2 keer per week vliegen van Amsterdam naar Georgetown, de hoofdstad van Brits-Guyana. En daarbij geldt een tussenstop op Sint Maarten. Dus mensen kunnen daarvan profiteren door ofwel vanuit Sint Maarten naar Guyana te gaan of vanuit Amsterdam naar Sint Maarten. De vluchten worden uitgevoerd op woensdagen en zaterdagen. En dat wordt gedaan met een Airbus A330-200. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws. De relatie tussen Amerika en Venezuela blijft interessant. President Nicolás Maduro heeft nu gezegd dat Venezuela open staat voor dialoog op gelijke voet met de Verenigde Staten. En dat zei hij nadat Washington de vergunning van het Amerikaanse oliebedrijf Chevron om in Venezuela te opereren heeft ingetrokken.
Maduro zei: als de gringos op een dag een respectvolle dialoog op gelijke voet willen, zouden we dat doen. We hebben het gedaan en we zullen het doen. Hij zei dat voor zijn aanhangers in Caracas, waar een mars werd gehouden ter herdenking van de 36e verjaardag van de sociale opstand, bekend als El Caracazo. Dreiging van Trump om Chevron's vergunning in Venezuela in te trekken, kan het land verder in crisis storten, zeggen experts. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Maandag, carnavalsmaandag, zijn we er niet, maar dinsdag zijn we er weer. Ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens. Dag.